vandaag. Ik kan zelfs voor free ons Danny, ons Ben Maxi, ons is voor free. En net de free. Die is hier naar achter. Die is hier naar achter. Die is hier naar gaan staan op de vloer. Die is hier naar achter. In de boezem. Goed in de kaart. Die vierde Jana. Alsjeblieft. Die vijfde Jana. Die zesde en vierde. En de eerste Jana als achtervoor. Die Jana vierde. Als je vallen verloren. Ja, dat ja. Kijk daar. Listen. Kom eens naar ons uitleggen. Maar zing heb je dan? Alle altijd van Lua. Die tweede Jana as. Dan 2, 3. Moet die man benin. Sam. 1, 2, 3. Sam. Die Jayden bijstellen. Wie is Jayden? Jayden! Die vierde Jana net derde. Die derde die niet draad. Die niet draad. Uit. Je moet doen zo staan, Indra. Zet verloren. Je moet jangan leg. My favorite thing to do. Dus heb je een strijd? Jayden. Vijfde Jana. We gaan staan hier op. 2, 3. Because. En nu FIFA laatste Jana. Die niet draait. Maar achtervoer. Die niet draait. Ik weet niet of ze achtervoer. Die achtervoer. Mama. Gaan we hier doen? Hier nog verloren. Andrea, eliminated. Hij is net afgevallen.